Welkom bij een nieuwe F1 2021 race setup video. Deze keer gaan we een rondje over Italië en beginnen we de video met hoe het vooral niet moet. Als ik dit niet doe, helpen mijn F1 2021 race setup video's jou dan. Hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer F1 2021 setups. Dan mijn ronde over Italië en om meteen maar te beginnen met een disclaimer, het is echt geen goed rondje. De setup is top, maar de ronde is drama. Ik zat een beetje krap in de tijd en wilde deze setup wel graag met jullie delen, omdat de setup ideaal is voor in een race. Normaal gesproken probeer ik nog een degelijke ronde te zetten met deze setup, maar deze ronde was gewoon echt shit. De tweede variante nam ik veel te voorzichtig. Dan bij Lesmo 1 lijk ik meer op een grasmaaier dan een Formule 1 auto. En tot slot nam ik een flinke omweg bij Parabolica. Dus echt een paar grote fouten in deze ronde, maar dat ligt dus niet aan de setup, want deze rijd vind ik heerlijk. Ik ben gegaan voor een stabiele setup met veel rotatie en een stabiele achterkant. Hierdoor mis je misschien wel iets in topspeed op de rechte stukken, maar dat maakt je meer dan goed in de bochten. Ik denk dat je bij de bochten in F1 2021 meer kans maakt om te ontsnappen uit de DRS dan op de rechte stukken, dus daarom heb ik me daarop gefocust. En als je wel in iemand zijn of haar DRS zit, dan kan je makkelijk aanhaken en aanvallen in de bochten. Je ziet ook op Monza dat veel mensen in time trial de bandendruk helemaal vol hebben staan. Het lijkt wel een kopie van F1 2020, alleen dan andersom, waar de bandenspanning altijd op de laagste stand stond. Zelf vind ik dit nog niet lekker rijden in een race, daarom heb ik de bandenspanning wat lager staan. Hierdoor mis je ook wat snelheid in time trial, maar over lange afstanden, waarvoor deze setup is gemaakt, rijdt het wel fijner. We rijden met deze setup een 1.18.9 als we over de finish komen. En nogmaals, dit ligt meer aan mijn onkunde dan dat het aan de setup ligt. De setup op Italië ziet er als volgt uit. Achter die vleugel voor een stabiele setup. Wil je iets meer snelheid op de rechte stukken, dan kun je ook voor 8.2, 7.3 of 7.2 kiezen. Allemaal goede vleugelstanden voor Italië. 90 en 60% op het differentieel op Monza. Helemaal rechts en dan 3 keer helemaal links bij Camber en Toe. Dit lijkt wel weer een beetje op F1 2020. Dan de ophang, die staat op 1.8, 6.3 en 3.8. Je kan de rijhoogte ook veranderen naar 2.7 voor weer iets meer snelheid op het rechte stuk. Maar 3.8 vind ik fijner over een gehele ronde. De remmen op 95% en 58%. Met de harde remzones hier op Italië vind ik het fijner om de remmen iets hoger te zetten naar 58 in plaats van 56. Met 56 is de kans groot dat de banden gaan blokkeren en dat je hierdoor spint. Tot slot de banden op 23,0 en 23,5. Je kan de achterbanden ook wat zachter zetten in de race. Dit ligt echt compleet aan je eigen voorkeur. En heeft deze setup jou geholpen? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan om altijd op de hoogte te blijven van mijn laatste setups. Bedankt voor het kijken.